Hoi, ik ben Rick en wat leuk dat je weer kijkt. In deze video gaan we een Zuma-plotter installeren. Zorg voor de installatie dat de Zuma-plotter uitstaat en nog niet is aangesloten aan uw pc. Om te beginnen gaan we eerst naar www.zuma.be. Na het openen zien we direct rechtsbovenaan Support. Klik daarna op Software en Firmware. Kies voor Vinylcutters. Wij gaan nu op zoek naar onze driver. Wij hebben Windows 10, dus gebruiken de eerste driver. Wanneer u voor de juiste driver heeft gekozen, klikken wij daarop en gaan deze installeren. Wij zien nu dat dit correct is geïnstalleerd. Op dezelfde pagina gaan wij ook de Zuma Cutter Tools installeren. Ook hiervan komt de setup onderaan de pagina te staan. In dezezelfde lijst zien we ook Windplot staan. Ook deze gaan we installeren. Ook deze staat links onderin. Als u deze drie dingen heeft geïnstalleerd, kunt u de pagina afsluiten. Sluit nu de plotter aan met de USB-kabel en zet daarna de plotter aan. We openen nu Zuma Cutter Tools. Daarna installeren wij Zuma Cutter Control 5. Voor oudere modellen heb je Zuma Cutter Control 4 nodig. Na de installatie van Zuma Cutter Control opent deze zich. We zien gelijk alle instellingen van onze plotter. Wanneer u No Machine Connected in beeld krijgt, gaan wij naar Communication en klikken op Change. Klik daarna op Auto Detect en druk op OK. Wilt u een plugin installeren voor CorelDRAW of Illustrator, ga naar Zuma Cutter Tools en kijk bij details van Corel en Illustrator plugins of u het juiste programma hebt. Als u het juiste programma hebt, komt deze naar voren met een vinkje. Ga terug naar Install en klik bij de Corel en Illustrator plugins op Install. Wanneer deze is geïnstalleerd, ziet u hier ook staan OK. Als laatst openen wij Windplot. Wij klikken nu op Ontwerp en kiezen voor Snijplotters, Snijplotter installeren. Ook hier kiest hij voor Automatisch. Klikt op USB 1, OK en OK. Nu is onze plotter volledig geïnstalleerd. Kom jij nou niet uit of heb je vragen? Mail dan naar support@megis.nl. Bedankt voor het kijken en tot de volgende keer.